Het is wel emotioneel dat ik hier ben. Ja, want hiernaast woonden mijn opoe en opa. Die woonden hiernaast en daar hebben wij dus toen de brug de lucht in ging, moesten wij daar naartoe. Ja, dus wij zijn dus eigenlijk bij opa en opoe zijn we opgevangen. Hè, toen met de oorlog. En toen begon dus eind november, of begin november, begon dat geschut allemaal hier van de overkant af. Van de andere kant van het water. Want op 31 oktober, toen zaten de geallieerden al aan de andere kant van de markt. De kerk van Stand daarbuiten, dat was het doel van de geallieerden aan de andere kant. Want ze dachten, daar zitten de Duitsers in, om dus te kijken wat er allemaal gebeurt. He? Dus die toren die schoten ze eraf en alles wat ernaast ging, dat kwam allemaal hier terecht. We zaten er vlak achter. Ja. We waren dus vader, moeder en 2 kinderen. Dus we waren met ons 4, maar er zaten maar 40 mensen hier op een gegeven moment. Want iedereen hier op de dijk, die wilde dus ook bescherming hebben. En toen zei ja, dan gaan we naar de schuur van Laco. Dat is een grote schuur, daar kan veel volk in. Maar ja, hij zat meer dan half vol met vlas. Dus ja, dan zaten we bovenop die pakken met vlas en op een gegeven moment zaten er zo ontzettend veel mensen binnen, dat het water dat liep van het plafond af. Het drupte gewoon naar beneden toe. Ja, er was geen ventilatie. Ach, dat is allemaal veranderd hier. Dat is allemaal veranderd. Want hier zat een raam en daar zat een raam. En een deur was er in het midden, een dubbele deur. 75 jaar geleden. Oh, man, lieve auto, wat ik daar aan denk. Ja, ja. Ja, hier hebben we een hele nacht gezeten. Een hele nacht. En toen zat daar achterin, dat was dus het schoon vlas zat achterin. En daar zaten wij bovenop. Daar zaten wij bovenop. Als kinderen zijnde. Ik hoor nog, nou hier sta, hoor ik nog de granaten over die betonnen vloer in de houden daar zo. Ja, echt waar. En daar hebben we geluk gehad dat het niet in brand gevlogen is. Want daarna hadden we hier wel opgesloten gezeten hoor. Ja, goed. En voor alle veiligheid, en dan keek ik naar die 2 ramen, voor alle veiligheid hadden ze dus hierachter pakken met strooigebest gestapeld, om te voorkomen dat de scherven van granaten dat die binnenkwamen. Het is allemaal gebeurd jongens. En dat komt allemaal bovenheen, na 75 jaar komt dat allemaal weer boven. Maar ik vind het fijn dat ik even in die ruimte geweest ben waar we dus eigenlijk levend uitgekomen zijn. Ja. Jullie sliepen hier, jullie eten hier? Ja, ik zal misschien wel geslapen hebben, maar eten en zo hadden we niet. Nee. Want we gingen erom, ja, toen het ergste begon, dat was toen donker werd, rond 1 uur of 8 denk ik, dat we die heen moesten, want toen gingen ze schieten verschrikkelijk. En ja, toen zijn we dus hier terechtgekomen. En de andere morgen om hoe laat weet ik niet, maar toen stonden de bevrijders, die stonden dus voor de deur. En toen mochten we eruit. Ja, man. Ja, ik zeg, het zijn emotionele beelden die dus allemaal weer naar boven toe komen. Ja, maar ja. Het is gebeurd. En we hebben het allemaal overleefd. En dat is het voornaamste, ja. Ik kan zo goed meeleven met de mensen die dus nu op de vlucht zijn. Omdat wij zijn niet op de vlucht gegaan. Tenminste, althans, we zijn wel vluchteling geweest omdat we niet meer thuis zaten natuurlijk. Maar ik heb daar moeite mee met die mensen ook. En ze worden gewoon vergeten. Maar ja.